man. Hier achter ons is Dombie, né? Blijf dat ze hoe gaan die ding plat. Overboord. Maar, hoe moet ik zeggen, iets onder zeggen? Maar dat iets weer man, aan die handen, maar. Zoals ik al zei. Het kan nou niet. Als daar nog iets is wat ik wil vragen is, als die mensen misschien voor jou nou zoeken op je socials, waar men hulle op krijgen en wat men hulle search of whatever jouw naam is. Oké. Ik kan zeggen, ik is Maza Stans. Ja. Maza Stans, krim me bij Instagram, Facebook, krim me no social media man. Stans Lavas, zie je? Ik krijg me op TikTok, Facebook, Instagram. Of zoek je me nou, man, ik kan bel. What? Bro, what are you talking about, man? Kan je bellen. All I need is just one chance. I know I was made for something. Nothing here is left to chance. It's not about how much you fall in. Man, hoe voelt het om Gravity Stance member te wees en hoe voelt het om die ding te doen van Gravity Stance man? Is het iets na of zo? Voor mij, nee. Honest review. Als een builder wat dan wil try. Als Gravity Stance. Something new, ja. Something new for the books. Something new for the small ones also. Ja. Kijk eens wel iets niet beginnen van Kimberly. Kijk eens krim nu al overal zijn Ja, je kan me scoren Stance en Stans wat, Stans die. Toen dan kan ze dat zijn naam. Dat ze dan zijn eigen naam beginnen. Dat is ook, kijk waar hoe ver gaan het. Ja. Maar, Kijk nou. nou, het kwam ver op ik. Kijk op social Niet zo ver, maar ons media, ook nog. Instagram, TikTok, Facebook. Yo guys, back with another banger in a video. It's a Gravity Stance, ja, aka Bok en aka Neville. Ons is op die post, alle op uw borst. All op de borst. Owens, let's keep a reminder, né? Let's subscribe and let's enjoy the ride. Op je borst, ja. Op uw Ja, borst. today we're gonna show you something, man. Something good. Something nice. Ja, Something good. Ja, die man had wiegel. Dus kijk, we gaan ons nu kom drop voor jullie, easy, voor hoe maken mensen suspension, Alles alles is ons. En dan Niet checken, jullie samen met ons. Ah, het is GSM is op de borst. op een borst. Zie je? papi. Back again with another one, man, bro. Hoe gaan jullie doen, ne? Ons staat onze eerste show. Gaan jullie optrekken of gaan jullie wegsteken? Nee, man, ons. Het is een beetje show aan de waaien, warm, man. Maar hier zijn onze andere dingen wijs voor jullie. Maar we have something new for you guys. But this is a private. You see? Dank u. Dat is wat, né? Moet ik van jullie een keer op vlog? Nu die noemen ons dom, ben. Onze next step is drop lieten zetten. Ken je, gaan jullie stay tuned of subscribe en maar alles zoals die, ons zal het doen. Hoe gaan jullie dat doen, ne? Ja. Oké, shit. Maar kijk hier, man. Hoe gaan jullie dat nou, ne? Droplets of andere villages? Zie ons een beetje kerst, man. Wat moet ons eerst andere gaan op die Dombie Special zien? Ja, pa. We zullen lijken als ze komen zien ons. En hij enjoy the ride. Ja. Alles. Die is nu die owner van die car Stete Corsa Dombie, hè? Hij gaat je nog iets zeggen hoe de eerste die car beginnen krijgen, hoe de beginnen gestart en je weet maar nou hoe kan guys. Toen ik was nou weer in de kaart krijgen, je weet, hoe kan ik maar nou zeggen, dat was niet zoals bij nie man, zie je, als maar net iets waar je, als je iets krijgt, zal hem wel houden, je moet hem altijd maintainen, je moet hem mooi over verstaan. Zo voor hem heb ik gekocht, maar ik heb hem niet gekocht met die gedachte dat ik hem wel een wegkar maak, ik heb hem gekocht om te zeggen, ik wil hem erop. Verstaan je? Ons is maar niet stans man, wie ons is Gravity Stance op je borst, verstaan je? Ons is gechap en gedrukt, verstaan je? En kom loop ik hier samen met dat ik wil net wijs, misschien is nog niet bij je niet, maar als je moet mooi kijken, als je lekker plat, verstaan je? Dat is nou wat ons gemodified heeft om zo te wees en
Hy het nou sleeves in. Toe het ook nie baie in nie, maar dat is sleeves, verstaan jy? Die crème is nou coil over sy crate bags en sleeves is maar die universal van die kar. Is die kar se platste of hoe plat wil jy nog gaan? Nee, dis is die platste die nie. Ek glo nie is die platste nie, my bro. As ek jou moet sê, die ding kan nog platter as ooit gaan. Ek het hom nog nie op sy platste gedrop nie, maar hopefully soon nie. Van die dal af. Kyk jy so, mense vra my like, wanneer maak ek 'n song vir Junior en ek's like, ja bro. Ek het vir Junior gesê wat ek wou sê toe hy hier was, you know. Toe dink ek, terwyl jy hier is, wil ek vir jou sê, party woorde is bedoel om gehoor te word voor ons hulle hier mis. You get me? Yo, ek's in my element. Kom ek wys jy goed, just how to get it man. As van die dal af nog 'n mixtape, go and tell your friends. How many ouens uit die Junior bro, many men. Ouens rarig recognition doesn't cost a cent, but let me cost my cent. That booty passed and went. Sy harde werk kry alle liefde, nou die hart is weg. Ek wens hy kon dit sing toe hy sy asem het, maar is te laat nou nie, so ek sit in 'n ongemaklike spasie. I'm in a rage, as maak toe smaak die hele nasie. Ek sweer die twee gevriete moet die met 'n man kom. Wat soos ek hulle sê nee. Ons try wat ons kan try. Ander ouens se ding nee. Try wat die staan lê. Hey man, voel hulle. Ons voel ons nie. We just keeping the car culture. Ja, celebrate. Hulle sê, verstaan ek, hulle sê, stansman hè. 'n Stansman is nie net, maar as jy sulke goeders doen wat stans betref is man, verstaan jy, as ons nou praat van stans, dan praat ons van dit en as jy wil dit goed, die goeders se doen kan. Doen het reg, maintain jou kar, hoe mooi alles is, verstaan jy? Alles is. Solank jy weet jy maak jou kar mooi, ander mense kan jou niks sê nie, is jou kar en wat jy doen met en ja, die werk. As ek nou die einde van die schedule sê, kom ek sê die episode. Enjoy your day. En 'n word of the en 'n king word of the day as jy 'n word of the day gegee het. As ek 'n word of the day gesê het. Stay low, stay sweet op your box. Steady. Dankie, papi.